kwam de lucht aardig verwaaid. En dan had ik het vooral over stevige buien. Er gong vanmiddag een buiengebied voor een pad uit de Isemark, voor een pad uit het Waardgebied, voor een pad uit het noordwesten en noorden van de provincie. Maar daar bleef het eerst ik nog bij. En dan is het onstabiel, dus kunnen ze opnieuw buien ontstaan. Maar ik kom ze op tongen en dat zal eerst ik nog wel even zijn blijven. Allereerst ben even naar Joen en vannacht. Joen eerst nog kans op een bui, maar verder wordt het droeg. En later vannacht de eerste bui met kans op tonger. Het zuidwesten duwt er denk ik vrij van. En verder, temperaturen vannacht zijn tussen de 13 en de 16 graden. De legere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. De hegere temperaturen op de eilanden. En de stiert haast geen wind. Wind krijgt 0 en 2 uit zuidelijke richting waait. Dan morgen. Morgen dan maar toch wel wat meer kans op morgen op pittige rein of tongerbuien. Je had vooral van de maandtijd. In de middag knapt het op, meer en meer zinnen. En nog altijd een simmertemperatuur. Want ik denk toch dat wij morgen uitkomen zo tussen de 21 en 23 graden. En de wind komt nog altijd in het zuidelijke richting. Is net al te sterk, zwak of matig. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Man, je teasen. Dat binnen 2 dagen om even terug te bieden. Ja. Pittige buien, soms nog met tonger, een wat koeler watertype, een jontje 20 graden, een stevige wind. Maar waasje is het hier omdat simmer. Dan wordt het zijn 21, 22 graden. Is het droeg waar, is er flink wat zin. En ik denk dat we toch een beetje toons uitkomen om het bij de 24 of 24 graden. Maar ik alweer droeg waar. We met de manje, maar weer even in het waasje.